No tem dúvida que cada de nós mestre toma responsabilidade para nossa saúde e fazer tudo o que é possível para viver uma vida sano. Pero ora maleza bate na porta, nós mestre por confiar também riba no seguro AZV e no setor médico. Tá depois de hopi anya com Aruba, danke no esforço de toda gente, tanto local como turista, está desfrutando de uma recuperação econômica forte e fructífera. Essa aqui a resultado em cifra não positivo para o fundo AZV, qual cria a possibilidade para o órgão executivo AZV invertir em saúde de e tudo. Junto com o setor médico, também trabalha duro para reforçar e fortificar o cuidado médico na Aruba. Estudio não mostra que, comparado com outra isla da região, Aruba está desfrutar de uma infraestrutura médica muito bom em cada outro. E aunque aqui haya, ainda nos podemos discussão de que está bom ou que pode vai melhor, é boa notícia que o órgão executivo AZV tem fundo disponível para invertir em vários projetos novos. Uma inversão aqui está na Horácio Odeberg Hospital. Aqui está onde o órgão executivo AZV a invertir para o hospital por amplia e melhorar diferentes serviços. Entre outros, para aparato de MRI, na lugar de endoscopia e também para over naar sistema de patologie digital. 5 miljoen is natuurlijk ontzettend veel. En daar zijn we heel erg blij mee. En die 5 miljoen die zijn natuurlijk aan een aantal projecten gealloceerd, dus eigenlijk toegewezen. En dat is het wegwerken van een wachtlijst, dus waar bijvoorbeeld heel veel patiënten moeten wachten om ergens terecht te komen, zoals de MDL voor maag, lever, darm. Of bij de urologie, daar gaan we dit voor inzetten, een stukje pijnbestrijding. Endoscopie-uitbreiding, dus dat we meer endoscopieën kunnen doen en dat we ook daar andere behandelingen kunnen doen in die kamers. Dus er komen bijvoorbeeld lood in die kamers. Digitale pathologie, zodat we veel sneller uitslagen voor pathologische onderzoeken kunnen krijgen en ook kunnen samenwerken met andere ziekenhuizen in de wereld. De hyperbare tank, voor ons ook heel belangrijk voor de wondenproblematiek, voor longproblematiek, maar ook voor de duikers en voor heel veel andere toepassingen. En zo zijn er nog wel meerdere zaken daar waar we dat geld ook voor gaan inzetten. Nou, dat doen we ook in goed overleg met de AZV natuurlijk. Ja, eigenlijk wel. Dus als je kijkt naar het wegwerken van de wachtlijsten, die hebben we gelijk in gang gezet. Dus daar waren we heel blij mee. Dus een extra uroloog ingezet. We hebben de pijnbestrijding is gelijk op extra zaterdagen aan de slag gegaan. En voor de pijnbestrijding geldt dat de wachtlijst nu bijna weggewerkt is. Dus het effect zie je gelijk. Andere zaken zoals zo'n endoscopieruimte heeft gewoon veel meer voorbereidingstijd nodig. Dat geldt ook voor bijvoorbeeld, dat noemde ik net niet, de radiologie. Dan gaan we een versnellingsmodule hebben we daar aangeschaft. Nou, die is inmiddels wel geïnstalleerd door Siemens. Maar het personeel moet nu nog opgeleid worden en dat hopen we in juli afgerond te hebben. En dan zullen patiënten merken dat ook die wachtlijst naar beneden gaat. Dus dat je veel sneller hier terecht kunt en dat je dus niet meer naar Colombia moet als je toch heel snel een MRI wil, maar dat dat gewoon hier in het ziekenhuis kan zitten. Dus de patiënten zullen het echt merken dat ze minder hoeven te wachten, dat we meer kunnen. En een aantal dingen lopen altijd langer door. Bijvoorbeeld zo'n hyperbare tank, daar moet voor verbouwd worden, moet aangeschaft worden, dat moet hier komen staan. Maar daar hopen we bijvoorbeeld echt dat in 2025 dat die operationeel is en dat ook de patiënten, met name de wondpatiënten en diabetespatiënten, dat die daar echt heel veel voordelen van gaan krijgen. Ja, we zijn natuurlijk nog steeds in de verbouwing. Dat heeft natuurlijk niet zoveel, raakt dat de AZV. Aan de andere kant raakt het de patiënten en de cliënten van AZV. En ik denk dat het wel heel belangrijk is dat we dat we die veranderingen doorbrengen en dat het ziekenhuis uiteindelijk steeds mooier wordt. Wat ik heel fijn vind met de AZV is dat we steeds meer kijken van welke type behandelingen kunnen we nou nog meer op het eiland neerzetten, welke innovatie, zodat we minder en minder patiënten hoeven uit te sturen naar het buitenland. Precies. En daar werken we hard met elkaar aan en dat merken mensen natuurlijk uiteindelijk ook echt. Mijn naam is Chris Goedhart, trabalho na AZV como zorginkoper. AZV invertiu suma de 5,1 milhão florim adicional para o hospital. Tem 8 diferentes projetos que o acordo financia e é principal que tem inversão em MRI upgrade, patologia digital e de 3 endoscopiekamer. Com a inversão aqui nós esperamos que nós asseguraram por melhor cuidado e que eigenlijk donador de cuidado trabalhando no hospital está melhor equipado para dar uma melhor qualidade de cuidado. Sim, nós temos a patologia digital como desenvolvimento moderno. Dus com a inversão aqui, nós queremos que o profissional trabalhando no hospital, no laboratório, para usar tecnologia moderna para dar diagnóstico mais melhor para assegurar.
Tamo nós está com inversão aqui nós por hospital por trabalhar junto com o laboratório no exterior sim manda muestra não por trabalhar de uma maneira digital onde manda diferente portrait não. Com patologia digital nós está em verdade com nossa segurança não para um serviço mais ligeiro e fora com o diagnóstico por word assim de uma maneira de qualidade mais alta. Nós seguramos por esperar que D3 endoscopia lo dona melhor serviço para nós segurar para sobre nós tem mais facilidade para especialista para dar cuidado. Então nós por esperar que esse vai baixar a lista de espera. Escuchando nos expertos nos por concluir que o sector médico na Aruba, especificamente Horacio Oduber Hospital, está em pleno desarrollo na caminho para ayudar mais asegurado de AZFI. AZFI invirtiendo en boa salud.